Welkom bij Netgear en leuk dat je kijkt. In deze aflevering van Netgear Tips en Tricks gaan we het hebben over de vraag: wat heb je als MSP nodig om Insight Pro te kunnen gebruiken? Ik kreeg deze vraag van een reseller uit Wiegen naar aanleiding van mijn blog over het veilig toepassen van wireless captive portals binnen Insight. Voor het geval je nog niet bekend bent met Insight Pro, even een korte beschrijving. Insight Pro is een hoog-efficiënte multitenant tool om het Netgear-netwerk van je klanten zowel remote als lokaal te kunnen installeren, monitoren en te onderhouden. Ik zal je eerst even laten zien wat ik in deze video met je ga bespreken. Om met Insight Pro aan de slag te kunnen, heb je buiten enige netwerkkennis al met al 5 eenvoudige zaken nodig. En het mooie is dat je al 3 van de 5 zaken op de rit hebt. Tezamen met het feit dat de leercurve kort is het zodoende een klein kunstje om met Insight Pro op effectieve wijze in gebruik te nemen. Voor Insight Pro maakt het niet uit of je een starter MSP-organisatie bent, een VAR bent of dat het zorgen van je klanten al jaren in je businessmodel zit. Ook maakt het geen verschil of je een ZZP'er bent of dat je als MSP een hele vloot aan servicewagens door het land hebt rijden. Insight Pro is eenvoudigweg ontwikkeld met als doel om jou als MSP op een zo efficiënt mogelijke manier van dienst te kunnen zijn, zodat je als MSP je diensten kunt ontwikkelen en uitvoeren met het uiteindelijk doel tevreden eindklanten. In onafhankelijke testen van Miricom en Tolly komt de efficiëntie van Insight Pro zeer duidelijk naar voren. Dus als je als MSP, VAR of ZZP'er liever je resources in je klant steekt en niet in het onderhouden van serverfarms met allerlei ingewikkelde netwerkmanagement applicaties, dan ben je bij ons op het juiste adres. Hier zie je de 5 ingrediënten die je als MSP nodig hebt om Insight Pro in te kunnen zetten als je geheime wapen, om zodoende je concurrenten slim af te zijn en je klanten optimaal te bedienen. In het overzicht kun je zien dat je inderdaad de eerste 3 ingrediënten al op de rit hebt en dat de 2 resterende onderdelen erg snel en eenvoudig te verwezenlijken zijn. Uiteraard zal ik alle stappen met je bespreken, zodat je het volledige plaatje inzichtelijk hebt. Belangrijkste ingrediënt is uiteraard de internetverbinding. Het Netgear Insight platform wordt namelijk op meerdere Amazon locaties gehost. Hiermee bieden we als Netgear de hoogst mogelijke beschikbaarheid tegen een zeer betaalbaar abonnement. Je hoeft als MSP geen onderhoud op dit platform te plegen, dat doen wij voor je als onderdeel van het Insight Pro abonnement. Ook de internetverkeerskosten zijn volledig inbegrepen bij dit abonnement, zodat je achteraf geen onverwachte rekeningen krijgt. Gezien vanuit de locatie van de klant, heeft deze een 24x7 internetverbinding nodig, zodat jij remote je diensten uit kunt voeren. Als MSP zijnde heb je een internetverbinding nodig om zo je e-mailberichten met statusinformatie uit Insight te kunnen ontvangen. Voor remote beheer en onderhoud heb je als vanzelfsprekend ook een internetverbinding nodig. Voor je installatie en onderhoudsdiensten heb je zelf een PC of notebook nodig met een internetbrowser. Wat betreft de browser gaat de voorkeur uit naar Google Chrome of een hierop gebaseerde internetbrowser. Uiteraard mag je Firefox of een variant hierop ook gebruiken. De Insight-dienst zelf is te bereiken via https://insight.netgear.com. Hierbij is Two-Factor Authentication standaard inbegrepen en kan een wens aan- of uitgeschakeld worden. Naast een PC of notebook kun je voor de installatie en beheer van een Insight-omgeving ook een Apple of Android smartphone gebruiken. Met de online beschikbare Insight-app kun je een op Netgear Insight gebaseerde netwerkomgeving volledig installeren en in bedrijf stellen. Ook het onderhoud en extra aanpassingen kan je met deze app zeer eenvoudig uitvoeren. Voor het geval je even niet beschikt over een notebook of een PC, is de Insight-app een handige oplossing om je klant toch adequaat te kunnen helpen, zeker als je bijvoorbeeld onderweg bent. Ik ben ervan overtuigd dat je deze en de 2 eerder genoemde condities al lang en breed op orde hebt, dus zullen we maar gelijk overgaan op 2 extra zaken die je relatief eenvoudig op de rit kunt zetten, zodat je spoedig aan de slag kunt. Om te beginnen heb je een Insight Pro Admin account nodig. Een Insight Pro Admin account bestaat uit een e-mailadres en een wachtwoord. Als je met dit account ingelogd bent, dan kan je administratieve werkzaamheden uitvoeren, als bijvoorbeeld het aanmaken van nieuwe klanten en het toewijzen van abonnementen aan deze klanten. Ook kan je beheerders aanmaken en kun je deze toewijzen aan bepaalde klanten, zodat je ook met je team de gewenste continuïteit aan je klant kunt bieden. Voor de rest kan het admin-account alles wat de beheerder ook kan. Ik raad je zeker aan om even naar mijn blog met tips en tricks over het aanmaken van een admin-account te kijken. Deze blog is te vinden via de zoekopdracht aanmaken Insight Pro admin-account.
Als je dit document gevonden hebt, zie je naast een link naar de registratiepagina een aantal praktische tips ten behoeve van de keuze van het e-mailadres voor je admin-account en wat andere handige zaken. Ik zou zeggen, doe er zeker je voordeel mee. De Insight Pro Manager kan locaties aanmaken onder een bestaande klant en onder deze locaties Insight Compatible hardware toevoegen. Om vervolgens de installatie uit te voeren, onderhoud te plegen en het netwerk van de klant te kunnen monitoren. Ook het inrichten van de automatisering van rapportage op maat kan eenvoudig binnen Insight Pro ingeregeld worden. Buiten deze twee accounts is er ook nog een derde accounttype dat alleen kan monitoren bij de door de admin aangewezen klanten dan wel organisaties. Als laatste is er nog een voucher admin, een speciaal account om tickets aan te kunnen maken voor het geval de locatie een abonnement heeft op het Insight Instant Captive Portal. Een uitgebreide portalfunctie van het bedrijf Regerpa, welke in de vorm van een abonnement geïntegreerd kan worden binnen Insight. Insight werkt samen met specifiek daar ontwikkelde Netgear hardware. Dit komt omdat niet alleen door het monitoren, maar ook de volledige remote installatie door middel van Insight uitgevoerd kan worden. Hiervoor zijn maatwerk en voldoende resources op het apparaat zelf nodig en dit is de reden dat niet ieder Netgear device geschikt is voor Insight. De ondersteunende hardware is relatief eenvoudig terug te vinden. Als je naar de site https://www.netgear.nl/insight gaat en je kiest voor de optie apparaten, dan zie je per categorie welke devices ondersteund zijn. Deze lijst wordt continu door ons onderhouden, dus is altijd accuraat. Om Insight te kunnen gebruiken, heb je per Insight device een Insight subscription of een abonnement nodig. Veel devices, zoals onze Insight Access Points, evenals een geselecteerd aantal switches, komen met 1 jaar gratis Insight Pro abonnement. Dit geeft je als MSP de kans om zonder extra investeringen uitgebreid kennis te maken met het comfort van Insight Pro. Als je deze devices na het eerste jaar gratis wilt blijven beheren bij de site, dan kan je het abonnement gewoon verlengen en ben je wederom van alle gemakken voorzien. Iets meer achtergronden over Insight Pro subscriptions. Insight Pro subscriptions zijn het eigendom van jou als MSP zelf. De MSP kan deze subscriptions zelf verdelen onder zijn eindklanten en uiteraard ook weer terugtrekken en hergebruiken voor andere klanten, indien de eindklant bijvoorbeeld opstapt of failliet gaat. Deze ontwikkeling binnen Insight is gedaan omdat iedere MSP zijn eigen maatwerk heeft met betrekking tot dienstverlening richting de eindklant. Net zoals de personele kosten, de kosten van de serviceauto en gereedschappen en dergelijke, is Insight Pro een onderdeel van het totaal aan kosten voor de overeengekomen dienst richting de eindklant. Het zal je als MSP niet onbekend voorkomen dat contractafspraken over de inhoud van de te leveren diensten in de praktijk door jou worden vastgelegd richting je eindklant, met daarbij tegen welk tarief deze kosten periodiek worden doorbelast. Voor deze administratieve afhandeling maak je als MSP allang gebruik van een ERP-systeem en ons doel met Insight is om dit administratieve proces zo min mogelijk te belasten en in de weg te zitten. Om bovengenoemde reden is er geen koppeling tussen de subscriptions en de hardware. We bekijken eenvoudigweg aan de Netgear-kant hoeveel Insight devices je in de lucht hebt en vergelijken dit met het totaal abonnementen wat hier tegenover staat. Dreigen er abonnementen te verlopen, dan waarschuwen we je op 2 manieren. Als eerste krijg je een maand van tevoren een balk in je scherm met de vermelding wanneer abonnementen gaan verlopen. Tegelijkertijd krijg je als admin een e-mail met het aantal subscripties welke gaan verlopen en voor wanneer. Je kan vervolgens nieuwe Insight subscriptions bestellen en aanvullen binnen Insight Pro. Heb je de nieuwe subscripties aangevuld, dan kan je deze naar eigen keuze volledig automatisch of handmatig koppelen aan je eindkant. Voor de facturatie richting je klant volg je gewoon het advies van je eigen ERP-systeem. Belangrijke tips uit de praktijk. Processen voor het bestellen van softwarelicenties bij een distributeur zijn sterk gericht op softwarelicentiemodellen en een multitenant oplossing als Netgear Insight wijkt hiervan af. Dus volgt een belangrijke tip. Als je een bestelling voor Insight Pro subscripties bij jouw Netgear distributeur doet, volg dan gewoon de procedure en geef bij deze bestelling altijd je eigen gegevens op voor de eindgebruiker. Dit voorkomt dat subscription keys naar de verkeerde partij gestuurd worden en dat scheelt je een hoop speurwerk achteraf. Kort samengevat. Netgear Pro is een netwerktool specifiek ontwikkeld voor VARs en MSP's om installatie en remote onderhoud en beheer zo effectief mogelijk uit te kunnen voeren. Buiten al de aanwezige zaken als bijvoorbeeld ICT-kennis, een internetverbinding,
PC's, smartphones en dergelijke, zijn alleen een Insight Pro account en Insight Pro hardware aangevuld met afdoende aantal subscriptions benodigd om aan de slag te kunnen. Bovendien is Insight Pro voor een flink aantal geselecteerde Insight devices het eerste jaar gratis, zodoende een mooie aanleiding om met Insight Pro aan de slag te gaan. Ten slotte heb ik nog een paar tips op een rijtje gezet en heb ik een speciaal verzoek aan jou. Heb je suggesties voor een nieuwe blog, vlog of webinar? Laat het mij gerust weten. Met deze input gaan we weer aan de slag voor een nieuwe op jou gerichte content. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde pre-salesvragen ook bij mij terecht. Stuur me gerust een e-mail. Voor het verkrijgen van afsales support kan je terecht bij ons L2 supportteam in Ierland. Hier zijn voldoende Nederlands en Franstalige afsales support engineers aanwezig om je verder op weg te helpen. Heb je commerciële vragen, dan kun je uiteraard terecht bij je vaste contactpersoon bij Netgear. Heb je deze niet? Neem de contact met ons op via een e-mail naar be.of nl.rapidresponse@netgear.com. We zien je vragen graag tegemoet. Ben je op zoek naar nog meer achtergronden? Neem dan eens een kijkje op onze site innovatie.netgear.nl. Op deze site vind je veel achtergrondinformatie zoals onze blogs en vlogs en kan je de nieuw aangekondigde webinars terugvinden. Ook staan de opnamen van voorgaande webinars en deze tips en tikvlogs keurig in een overzicht zodat je niets hoeft te missen. Daarnaast is er een sectie met de laatste verkoopacties, zodat je aan de commerciële kant ook snel uit de voeten kunt. Hiermee zijn we weer aan het einde gekomen van deze aflevering, maar mijn werk hier is nog verre van compleet. Hou dus zeker innovatie.netgear.nl aan de gaten voor nog meer nieuws. Heb je wat aan deze video gehad? Druk dan zeker even op de like-button. Abonneren mag natuurlijk ook, klik dan ook nog even op de bel. Dan weet je precies wanneer we weer een nieuwe video hebben uitgebracht. Bedankt voor je interesse en tot de volgende week.